Rock & Roy presenteert vond zondag plaats in MFC Het Brukske. Zo'n 15 acts stonden tijdens de tweede editie op de plank. We willen gewoon heel laagdrempelig een podium bieden voor kleine artiesten, dus net beginners zeg maar. Maar ook wat gevorderde bands, die komen ook. En dit is gewoon heel laagdrempelig zeg maar, om hier ook voor een publiek op te treden. Wat ook sommige mensen nog niet hebben ervaren. Dus vandaar. Ik moet ook eerlijk zeggen, het zijn nieuwe artiesten die zich aan hebben geboden, want we willen anders dan vorig jaar mensen een podium bieden. Dus voor ons is het ook nog maar afwachten zeg maar, welke bands of wat ze precies gaan brengen. Dus we zijn zelf ook benieuwd wat er allemaal komt. Ja. En het is alweer de tweede editie. Was het vorig jaar zo'n groot succes dat jullie dachten we gaan het nog een keer doen? Ja, vorig jaar was het echt een groot succes. We wisten natuurlijk niet wat ons te wachten stond. En het was vorig jaar ook heel goed verlopen met heel veel diverse artiesten. Met percussiebands en van alles wat. Accordeonisten, een doelzakspeler. En verschillende bands en koren. Dus vorig jaar was het echt een groot succes. En we proberen dat dit jaar te evenaren of misschien te overtreffen. En uit hoeveel mannen en vrouwen bestaat jullie koor? Het koor bestaat momenteel uit 45 leden, waaronder 25 vrouwen en 20 mannen. En we hebben inmiddels een wachtlijst, dus dit is ook het maximum wat wij willen behouden voor ons koor. En staan er binnenkort nog andere optredens op de agenda? Ja, binnenkort hebben we een optreden hier in het MFC Brukske vanwege het 10-jarig bestaan van MFC Het Brukske. En halverwege december hebben we nog een optreden in Venray en we gaan binnenkort met de bus met z'n allen naar Hasselt, Jeneverfeest in België. Dus ja, dat zijn leuke uitstapjes.